Tip 8. Tip 8. Okay. Do you want to see nice movies? Wil je leuke filmpjes zien? Kijk op YouTube. Look on YouTube. In een searchbalk you type in White Lion Rec. In de zoekbalk je typt in White Lion Rec. There you have all the movies that you can see. Dan heb je al de filmpjes wat je maar wil zien. Wat ik opgenomen heb in de afgelopen jaren. What I recorded in the last years. De meeste zijn gewoon met een fotocamera gemaakt. The most of it is make it by photocamera. En een paar bij webcams. Tot vergelijking bij andere YouTube uploaders. Tot bij de other YouTube uploaders. It's most of all is webcam. Bij andere zijn het meestal webcams. Bij this is meestal so it's better quality. So it's beter kwaliteit. Dus leuke filmpjes van concerten, van fietsen, van de natuur. Verschillende dingen. En tips natuurlijk ook. So you can see movies, clips, you can see music clips and the tips what I make. Okay, so in YouTube, gewoon hier in YouTube, search on White Lion Rec. Gewoon hier op YouTube zoek op White Lion Rec voor meer dan 100 filmpjes, more than 100 clips. Okay, bye bye and see you soon.